Deze Goede Vrijdag is het 72 jaar geleden dat kunstenaar A. de Haas zijn eigen kruiswegschilderingen uit het kerkje van Waalwieler droeg. Zijn kruisweg was te vooruitstrevend, vond onder meer kunstcriticus Louis Kuijterbrouwer, die zijn gal spuide in Limburgse kranten, gesteund door adviseurs van bisschop Lemmens van Roermond. En toen even later een boekje van een pater, waarvoor de Haas illustraties maakte, ook door Kuijterbrouwer werd aangevallen, brak de bom. Het Vaticaan liet het boekje verbieden en het bisdom verordeneerde dat de kruisweg direct uit Waalwieler moest worden verwijderd. En dat deed de kunstenaar, die zich verraden voelde, dus zelf. Zo liep A. de Haas met zijn schilderingen op Goede Vrijdag 1949 zijn eigen kruisweg de kerk uit.